Hindi ba niyo fa? Sino ako? Respect sa bakit may pinste ako. Kailangan ka lang talaga. Het is bij ons hier op ons venster. Maar ik weet niet of ik het zie, joh. Weet je? Ja. Maar je hebt toch geen actie? Ja, zo Yes, wil yes, ik het yes. zien. But it's no life in that leg. Je kan voelen alles, als feeling en ook. Maar als je naam dan maar je massa is dood. Je massa is sterk raken. Kijk, dan is het best kijk hoor. Mooi. En gewoon dat is in ons kijk. En dan kan je opstaan en bloeden denken, kan je fokkelen. En dat is goed. Dan zou je het ook opstaan en voelen ook, ik kan vandaag bloed. Dan staat ook maar lopen. Normaal, maar toen ik lopen door het een hele dag in huis. Maar dan ook, dan kan ik niet staan bij benen. Wow. I told you I'm doing exercise with me, come. Exercise. Yes, come. Hi. Praat je oorlogjes. This must keep here, then you do it. Come. Ja, zeg, ik wil ik een bakje nog. Als je daar deze kan pakken. Ja, then you write must keep in so. Ja, then you do it. And you must take my hand and you must walk with me outside. Because I'm now a baby again, you must learn me how to walk. You must teach me how to walk. Nee? I'm gonna give you a knick-knack. Happy school. Hey, yo. You're gonna be strong. Pardon? Cute. Je kan niet van opleggen. Sorry. I say, hey, yo. You're going to La La Land. Come in, let's go pick Zoe now. Like it. Kroek om naar huis toe, kom. Kroek om naar huis toe. Just it. Oh, you don't loop here. Makalu. En mooi Popeye. Ik kan vooral niet security en vatten van dat hier. Wait, wala makikita na. Kasi di man safety ni. Di man safety ni. Kapan safety? Para we can sa Kaya po kung push pro ka, you can apply it so much.